Ja, we zitten weer in de studio. Het is inmiddels 12 oktober, het project Chef & Friend Ford. Naast mij zit Roel Essing. Welkom, Roel. Dankjewel, chef. Wij kennen elkaar ook al heel lang. Even vertellen dat Roel heeft meegespeeld, onder andere op de CD Maar Nu Maar Nou. De eerste die we maakten voor Coda. En ook nog heb je ingevallen bij Wereldliedjes, omdat we achteraf een nummer verkeerd hadden opgenomen en toen moest het later ingespeeld worden. Ja. Toen ben jij nog een keer gekomen om de gitaar te hebben. Ja, klopt. En dat is in 2005. Nou, wij kennen elkaar eigenlijk van de Big Band, de ABN Big Band. Ja, zeg maar, een poosje. En een hele tijd, hè? Een jaar of 20. Misschien 20, misschien. Ja. Overal naartoe geweest, Engeland, Tsjechië, Duitsland, Frankrijk. Ja. Nou, overal een hele aantal de zondag, maar dan zitten wij in Roermond. We kennen elkaar al heel lang en jouw vrouw heeft ook voor mij het een en ander gedaan. Janine schrijft mee aan voor Pleuntje en wat andere teksten. Die is goed aan het redigeren van teksten. Ja, dat bedoel ik. Dat is graag. Ja. Hoe voelt je het vandaag? Gaan we het zat in gewoon overkomen, hè? Gitaar, ja, solo. Ja, was leuk om te doen. Het was wel vet om ze er doorheen te scheuren, dat vind ik ook wel eens leuk. Ja, dat mag door, ja. Nee, dat dacht ik wel. Ja, dat ligt mij wel. Ja, en wat voor gitaar bij je? Ik had een hele oude Gibson ES 335 bij me, eentje uit 67. Ja. Een rode, best wel gewild. Ja. En dat is mijn trots. Okay. Eén van mijn twee trotsen, moet ik zeggen. Want die andere? Dit is een jazzgitaar, ja. Klinkt heel anders. Maar ja, dat konden we nou even niet gebruiken. Nee, die hoorden we niet thuis. Nee. Nou, wij hebben nog plan om nog heel lang gezellig muziek te maken. En af en toe voor gezellig met elkaar voorziet te komen en lekker eten. Ik wist niet dat die plannen bestonden, maar ik vind dat een goed plan. Ja, ja, dat vind ik wel. Goed, nou, hartstikke fijn dat je erbij bent en je hoort het resultaat. Leuk om te doen, chef, en ik ben heel benieuwd. Ja, ja. Dankjewel, jongen. Oké.